Partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Ja, dag dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Limburg Vandaag. Deze hele week zeven te venje bij een van de vestigingen van de Intratuin. En vandaag komt we bij deze eerste uitzending met de Intratuin in Heerlen. En wel een hele bijzondere avond, want hier is namelijk vandaag Ladies Night. En je zitten dus om me her een en al vrouwelijk schoon binnen. Ik dacht dat normaal alleen bij de Chippendales gebeurde, maar dit keer mogen Veri optreden voor alleen maar vrouwen. Maar troostig vrouwen de klei aan. Boeiende show hebben we voor in petto vandaag. We gaan onder andere zo meteen praten en luisteren naar Rowan. Je kent hem misschien nog wel, de finalist van Popstars. Nee, X-Factor moet ik zeggen. X-Factor van een paar jaar geleden. Had een nieuwe cd uit en met hem gewoon voor praten. En daarna is onder andere Romeo Sommers te gast. Met hem gewoon voor kerststukjes maken. En natuurlijk allemaal met ook op de kerstdagen. En we beginnen met een hele bijzondere gast. Uit zijn eigen Heerlen zit er hier aan tafel. Het is choreograaf, internationaal bekend. Joost Vrouwenraad. Joost, welkom. Dankjewel. Ja, Heerlen, dat is jouw stadje toch, hè? Dat is mijn stad, ja. Geboren. Geboren en getogen? Geboren en voor een gedeelte ook getogen, ja. Maar je spreekt geen Limburgs, je spreekt geen Heerlens dialect. Ik versta het heel goed en ik heb het ooit een keer ook moeten spreken. Ja. Toen je Prins Carnaval was, heb ik me laten vertellen. In een lang verleden, ja. Vertel. Dat is, ik was 12 jaar, toen ben ik Prins Carnaval van Heerlen geweest. Ooit. Stadsjeugdprins van Heerlen. Ja. Oké. Ja, goed, Heerlen, dus jouw stad. Je bent hier geboren getogen. Je hebt hier je eigen dansschool ook. Dansopleiding, moet ik zeggen eigenlijk. Ik heb eigen dansgezelschap. Dansgezelschap. Ja. Maar verder reis je over de hele wereld. Ja. Bent ook voor je opleiding naar Frankrijk gegaan. Daar gevormd. En Amsterdam eerst en daarna naar Zwitserland. Kijk eens aan. En tegenwoordig internationaal overal actief. En sinds enige tijd de drager van, hoe moeten we noemen, de Inspiratieprijs 2012 van het Prins Bernhard Cultuurfonds. Ja. Ja. Vertel, waarom heb je die prijs gekregen? Nou, de provincie Limburg en het publiek en de mensen die mij kennen, die hebben mij onderscheiden met deze prijs. Omdat ik schijnbaar een kunstenaar ben die inspireert. Inspireert in de zin van de jeugd, andere mensen? Het publiek en de mensen in Limburg en Nederland. Ja. Voor de mensen die jou wat minder goed kennen, kun je in een paar zinnen omschrijven wat voor een soort choreograaf je bent? Mijn werk is sterk multidisciplinair. Dus dat wil zeggen dat ik altijd niet alleen maar met dans en muziek werk, maar dat ik ook altijd met een scenograaf werk, met cineasten, met kunstschilders. Allerlei andere disciplines die niet alleen maar dans zijn. Daarnaast is het werk wat ik doe, het dansmateriaal, is sterk virtuoos. Vindt heel erg zijn bron uit het klassieke ballet en uit de martial arts. Ja, het is niet zomaar de dans zoals wij hem kennen, of de ballet zoals wij hem kennen. Dus, nee, in ieder geval, ik hoop het niet. En wat het voor mij ook nog meer bijzonder maakt en wat mij meer onderscheidt van anderen, is dat de moderne dans die ik aan het publiek laat zien, is van een groot publiek en het heeft een meer narratieve lijn ook erin. Dat mag je zo meteen uitleggen. We gaan heel even kijken naar een klein fragmentje van het werk van Joost Vrouwenraads. Joost, als ik dit stukje zie, het is bijna een soort gevechtskunst ongeveer. Hè? Het is inderdaad niet de ballet zoals we hem gewend zijn. Ik laat me heel graag inspireren door de martial arts, met name door de Shaolin Kung Fu, wat ik zelf ook heb gedaan in China. Omdat ik denk dat die hele functionele beweging lijkt heel erg op dans, is voor mij dans. En ik denk dat ook in het leven, we moeten heel erg vechten. Dus ik denk ook voor het publiek is het heel belangrijk om te zien dat je beweging herkent als dusdanig. Dat ze niet alleen maar mooi en soort van surprising zijn, maar dat ze ook
een betekenis hebben en ook een stukje functionaliteit met zich meedragen. Ja, je hebt overal een verhaal achter, zoals je zelf ook al zegt. Afgelopen weekend is jouw nieuwe show in première gegaan hier in het Theater in Heerlen, Charlie, over superhelden. Ja. Vertel. Superhelden. Nou, ik denk dat we allemaal superhelden kunnen zijn. Maar mijn fascinatie ligt heel erg bij superhelden. Bij de hele iconografische als Superman en Batman. Maar ook de bakker van om de hoek. Die de beste broodjes maakt in het dorp of in de stad. Gewoon het hoogste willen bereiken in je leven. Iets goed doen voor de mensen. En die dingen die je ontwikkelt of die je wil ontwikkelen. Om die ook voor een ander... om een ander ook te kunnen mee te laten genieten. En het is iets wat ik als kind altijd al meedraag, superhelden. En zelf ook, als ik altijd een film had gezien van Karate Kid, wilde ik Karate Kid worden. Ja. En ik denk van, ik moet daar gewoon, als choreograaf moet ik daar gewoon onderzoek naar gaan doen. Hoe kan ik die vertaling maken naar dans en naar theater? En ik denk, in deze tijden van crisis, waar daar heel veel dingen gebeuren op hoog niveau, wat heel erg fictief is, waar we niks van begrijpen, is juist superhelden. Het volk heeft superhelden nodig. We hebben een soort van messias nodig. Van mensen die speciale gaves hebben, maar die vanuit het volk opstaan. Ja. Dus niet zozeer die hoge koning of de politicus, maar echt iemand die vanuit het volk... Die een telefooncel ingaat, zijn pakje uitdoet, zijn Superman-pakje aandoet en de wereld verbetert. Precies ja. die. Maar oké, dat verhaal dat is dan bekend, maar hoe ga je daar dan een dans van maken? Want dat is jouw vak. Je ziet beelden dus van superhelden in dit geval. Hoe vorm je dat om tot een choreografie? Ja, nou goed, om dat nu in 10 minuten te vertellen is niet op zo... Op hoofdlijnen. Nee. Maar wat ik heb gedaan, ik heb dus inderdaad onderzoek gedaan bij de Shaolin in China. Waarvan ik denk dat die mensen, die monniken die daar zitten, die echt die passie hebben en zich echt willen dedicaten. Dus toewijden aan het ontwikkelen van hun eigen krachten en hun eigen geest. Voor mij zijn dat echt soort van prototypes van helden. Dus ik ben naar China gegaan om daar mee te trainen, 6 weken lang. Echt van 's ochtends 5 uur tot 's avonds 7 uur. Echt waar? Ja. In de bergen, 's ochtends om 5 uur. En dan trainen, monniken optillen, stenen tillen, in het water slaan. Dat is fantastisch. En dat werk, dat verwerk ik heel erg in deze voorstelling, in Charlie. Okay. En daarnaast ben ik ook een hele bijzondere samenwerking aangegaan met Joris de Man. Joris de Man is een componist, die werkt ook voor PlayStation en MTV. En dat is iemand die voor computergames werkt. En ik denk, computergames zitten op één lijn met superhelden en met mensen die superkrachten willen en kunnen hebben. Maar normaal doen de computerspellen, die worden nageaapt zeg maar, van de echte mens. Hè? De bewegingen van de echte mensen worden nagespeeld voor een computerspel. Hoe zit dit dan? Is dat een omgekeerde variant? Wat ik in de dans heb gedaan om het dansmateriaal te ontwikkelen... Ik heb echt in de studio met de dansers heb ik heel veel films bekeken. En voornamelijk comic books. Dus van Superman, Batman, The Avengers. Heb ik in een hoek gelegd. En we hebben echt plaatjes gepakt. Posities. Houdingen hebben we echt 1 op 1 gekopieerd. En die vervormd. En in onze eigen fantasie hebben we die vertaald. Ja. Dus niet alleen in dansmateriaal, maar ook in scènes zijn we als spelende aan het weg aan het gaan. We gaan even terug in de tijd. Je ging vanuit heel Sociëteit naar Amsterdam. Komt uiteindelijk in Frankrijk terecht. Daar zit jouw grote leermeester. In Zwitserland. Sorry. Daar zit je grote leermeester. Ja. En zeg maar, door hem ben je gevormd tot de mens en tot de choreograaf die je nu bent. Kun je een klein beetje uitleggen wat hij voor jou gedaan heeft? Of hoe dat zo gegaan is? Nou, Maurice Béjart heeft natuurlijk veel voor mij gedaan. Ik denk wat hij voornamelijk mij heeft geleerd is hoe ik... Het klinkt heel technisch misschien, maar hoe ik echt met tijd kan werken in een choreografie. Als je bijvoorbeeld een choreografie van 30 minuten hebt, dat je niet die hele 30 minuten vult met één ding wat begint tot het einde, maar dat je compositorisch daar slim mee omgaat. En ook hoe ik de ruimte gebruik in het theater. Daarnaast is het een man die buiten het technische verhaal heeft me heel erg een soort van een deur opengezet naar hoe je niet alleen maar dans in een choreografie verwerkt, maar ook elementen als rituelen, popmuziek, religieuze muziek, decors, grote, kleine, acteurs. Dus hij was ook al, zeker in die tijd, heel erg vooruitstrevend in het multidisciplinaire. Je danste bij hem. En op een gegeven moment komt dan een stuk voorbij van Stravinsky, genaamd Le Sacre de Printemps. Mm-hmm. En dat stuk heb jij gespeeld bij hem. En wat schetst onze verbazing? Je mag nu naar Amerika, naar Dallas, ben je gevraagd om hetzelfde stuk, helemaal naar je eigen smaak, te choreograferen. Ja, dat klopt. Het is nog heel erg recent. Ik ga dat volgend jaar doen.
Le Sacre du Printemps is het allereerste werk wat ik bij Maurice eigenlijk heb gedanst. Dus het heeft een hele grote indruk op mij gemaakt. Zullen we eerst even luisteren naar een stukje muziek? Mag je daarna vertellen over de choreografie die erbij komt? Sure. Ja? Een stukje van Stravinsky. Ja, op deze muziek heb je dus al gedanst. Nu mag je hem helemaal zelf gaan choreograferen. Als je deze muziek hoort, wat voor een houding komen er binnen? Wat voor danspassen zie je dan al voor je? Nou, ik denk het eerste wat bij mij naar binnen komt is gewoon het stuwende karakter. Waar je eigenlijk, tenminste als ik de muziek hoor, mijn lichaam kan niet meer stilzitten. Het gaat echt alle kanten op. Of niet alle kanten op, maar wel in ieder geval, het wordt heel erg gestuurd door die ritmiek en door die beats die je hoort in de muziek. Het is een zeer omstreden stuk ook, hè? Het is van vorige eeuw, was toen zeer controversieel. Ja. Het heeft de danswereld en de muziekwereld volledig veranderd vanaf dat moment. En ik las ergens dat je zei van, dit stuk heeft mij altijd al bezig gehouden. Ja, absoluut. Waarom is dat? Dat heeft met die stuwende kracht te maken. En ik denk dat ik zelf ook zo in elkaar zit. Voor mij is het heel erg, ik dans om kalm te zijn. Want als ik niet dans, dan... Je danst om kalm te zijn. En deze muziek is zo'n waanzinnig grote inspiratiebron. En ook een batterij om te doen wat je wilt doen. Ik voel me heel erg nauw verbonden met deze muziek. En het heeft met dat explosieve te maken. Ja, je gaat het in Amerika doen, in Dallas. Je krijgt daar studenten onder je hoede. Ja. Vertel. En dat zijn mensen die dan, nadat ze met mij gaan werken, gaan ze in het professionele veld. Dus je leidt ze echt op voor het grote werk wat dat betreft? Ja. Het is een groep van 21 dansers. En we hebben dan 3 maanden om het te werken. Het wordt echt heel erg intensief. En in eerste instantie gaan we het in het kleine theater van 2000 man gaan we het laten zien. En dan in het grote theater van bijna 5000, Winspear Opera House in Dallas. Ja, je zegt 2000 man, 5000 man. Ja, het is waanzinnig. Het is echt... Je hebt gedanst voor 25.000 man. Ja, dat kwam wel eens voor, ja. Onder de vleugels van Béjart. Want ik zou zeggen, hier in Limburg met name, daar vinden we ballet- en dansvoorstellingen, meestal in de kleinere zaaltjes. Ja, maar je hebt voor volle stadions gestaan. Ja, als danser heb ik het geluk gehad om voor hele grote zalen te mogen dansen. En helaas is dat niet meer, of tenminste niet meer. Op dit moment is er een soort van tijden dat de dans niet makkelijk naar een groot publiek gaat. Kun je uitleggen waarom of kun je snappen waarom? Ik denk dat de afgelopen decennia heeft de dans zich heel erg geprobeerd te emanciperen. Omdat het werd altijd ondergebracht onder opera of onder ballet. Maar dat had dus vanuit zichzelf heel erg de behoefte om een eigen taal, een eigen visie, eigen codes te gaan vinden. En daardoor is de dans heel erg bij zichzelf gaan kijken. Dus heel erg naar zijn navel gaan staren. En dat maakt het ook wat moeilijker voor buitenstaanders. Dus ergens sluit je deuren als je heel veel onderzoek gaat doen. Maar is het daarmee ook gewoon vaak niet voor een breed publiek toegankelijk? Is dat... Nee, dat zeg ik. Dat is... Nee, maar ik bedoel in de zin van dat als we nu aan dansen denken we aan al die showprogramma's, met Dancing with the Stars en zo. Maar we denken zelden meer aan ballet of aan... Nee, dat klopt. Ja, de wat meer experimentele kant van ja, van dans. Het experimentele dans, het gebeurt helaas niet voor een groot publiek. Maar we hebben dus wel So You Think You Can Dance, wat een soort van een promotor is voor de dans. Maar wat niet... Maar moet je dan vaak uitleggen dat jij iets anders doet dan dat? Ja, dat is het eigenlijk bijna altijd. Ja. Als mensen me niet kennen en dan ze vragen van wat doe je? En ik zeg ja, ik ben choreograaf, danser, dansmaker. Ah, So You Think You Can Dance? Niet helemaal. Ietsje anders. Dans je zelf? Ja, natuurlijk dans je zelf. Maar dans je zelf nog of ben je helemaal toegelegd op choreografie nu? Nee, het is natuurlijk wel voor mij echt... Choreografie is mijn path. Dat is echt mijn pad. En ik dans om zelf kalm te blijven en om ook me als choreograaf te blijven voeden. Ik vind het heel belangrijk dat je als choreograaf nog steeds weet en voelt hoe je dingen kunt benaderen met je lijf. Om die op die manier ook over te dragen naar je dansers of acteurs waar je mee werkt. Ja, wij in Heerlen en omstreken, wij beseffen ons dat misschien niet. Maar je bent een grote jongen in die wereld. Een kleine jongen ben ik nog steeds. Qua lengte, maar je hoort dus tot de topchoreografen van Europa, van de wereld. Nou goed, ik heb heel veel collega's. Ik bedoel, ik kan mezelf niet daar naar boven zetten. Maar ben je wezenlijk anders dan al die anderen? Ik bedoel, Wat zeg je? Ben je wezenlijk anders ingesteld dan al die anderen? Ik hoop het.
Ik hoop het. Kijk, bij de mode, daar weten we, Armani is weer anders dan Versace, weet ik veel allemaal. Maar hoe zit dat bij de choreografie? Heb je stromingen? Heb je aparte kleding? Ja, je hebt natuurlijk bepaalde lijnen, bepaalde stijlen. Ik vind het belangrijk dat je daar wel notie van moet hebben. Dat je weet wat er gebeurt. Maar dat het allerbelangrijkste is echt dat je je eigen lijn voornamelijk uitzet. En daar ook integer bij blijft. Mee omgaat. Ja, precies. De toekomst. Want je hebt nu al zoveel gedaan. Je bent pas 33. Wat wil je nog? Waar ligt jouw hart? Welke voorstelling, welke choreografie wil je nog ooit gaan doen? Het is grappig, want elke keer als ik een voorstelling... Als men vraagt van wat is je beste werk? Dan denk ik van mijn beste werk is mijn volgende. Ja, je volgende. Dus het is bijna een gebed zonder einde of zo. Maar heb je nog iets in je hoofd waar je zegt van dit moet ik in mijn leven nog gedaan hebben? Heel of veel. Denk je zo niet? Heel veel, maar dan zitten we hier nog 5-6 uur. Eén dingetje? Ik fixeer me nu eerst op Sacre du Printemps. Maar het klopt wel, de voorstelling die ik nu heb gegeven, Charlie, is de eerste voorstelling van een drieluik. En dat is Charlie Goes Home. Dus eigenlijk mijn gedachten zijn nu... zitten heel erg in de lijn van Charlie Goes Home. Right. Tot slot, we zitten hier in de kerstsfeer bij de Intertuin in Heerlen. Hoe ziet kerst er voor jou uit? Want je reist de hele wereld over. Is kerst voor jou nog altijd in Heerlen onder de kerstboom? Ik heb geen kerstboom. Geen kerstboom? Ik denk dat ik echt ga rusten met kerst. Of ik ga met mijn vriendin naar Italië, want ze komt uit Venetië. Of ik blijf gewoon echt rustig thuis. En dan waarschijnlijk ga ik gewoon werken achter mijn computer. Of filmpjes kijken om me te inspireren. Werk gaat door, hè? Ja, mag ik je heel veel succes wensen. Dankjewel. Veel succes ook in Amerika. En we horen graag hoe het daar vergaan is allemaal. Absoluut. Dankjewel. Dankjewel. Ja, we blijven nog even bij de muziek in dit geval. U kent hem misschien nog van een talentenjacht in 2009. Hij werd toen 4e, maar hij zit nog altijd niet stil. Hij heeft een nieuwe cd uit en we gaan zo meteen met hem praten. Maar eerst gaan we naar hem luisteren. Dames en heren, graag uw applaus voor Rowan. This song is for the true believers. Since I was young, I had dreams of fame, and I didn't know the game. But now I'm in for 20 years alone, and I will never be the same. It's running through me, music is in me, and now it finally found its way. So if you feel me, then let me tell you, this is the way. I sing my song. Finally I found my true belief. Life will never be the same. Opened up my heart and now I'm free. Finally I found my true belief. Fight for the goals you are trying to achieve. Work harder for your need. Don't get distracted by that one-way street, 'cause fate will put you on a winning streak. Music is in you if you let it come through. Just let the feeling find its way. So if you feel me, you know what the deal is. This is the way I sing my song to you. Be the same. Opened up my heart. Finally I found my true belief. All the laughs and tears, they made my history. Music picked me up when I just felt the misery. Started writing when I finally did believe that the song comes from the soul, and I will find my melody. True believe. Just let the choir sing. Clap your hands. I do believe.
Ja, dat was Rowan, bekend dus van de X-Factor. En zometeen gaan we met hem praten en treedt hij ook nog een keer op met zijn nieuwe single. Dat allemaal na de reclame. Dan ook Romeo Sommers. Met hem gaan we werken aan een mooi kerststukje voor de feestdagen. Dus ik zou zeggen, tot over een paar minuten. Partner van Limburg Vandaag is Intratuin.